Niks. Waardeloos. Dan balen van ze met ons slikken. Maar ze vertellen toch niet wat ik wil. Hallo, ik sta hier vandaag voor Leak Media, voor de Put Spreekt op Spijkenisse. Wij zijn benieuwd, hebben de inwoners een beetje naar de troonrede van de koning gekeken? En wat vinden ze hiervan? Dat volg ik niet helemaal. Maar volgens mij, dat is toch geen probleem. Niks. Waardeloos. Oké. Ja, we gaan alleen maar achteruit. Dus ja, wat wil je? Je vraagt aan mij van wat vind je ervan? Ik vind het waardeloos. Die troonrede mag van mij weg. Je gaat elk jaar achteruit en ze halen maar mensen binnenhalen. En hoe moet ik dan om mijn geld komen? En dan mijn boodschappen. Ik denk, daar heb ik uiteindelijk wat breed om ons met z'n tweeën werken, maar nog niet. Dus nee, ik vond het niks. Ik kijk en ja, zeggen voor buitenland helpen. Ik heb een oudkeer in 80 euro per maand. Ik te veel ziek, ik heb een operatie, 8 operatie, hartoperatie, levenoperatie. 2 gasten steeds hebben. Voor 80 euro kan niet naar het ziekenhuis. Ik vraag hem veel mensen helpen. Ik heb veel papieren. Ik heb 2 vrouwen voor helpen. Helemaal niks komen voor help. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik wil een voor koning sturen een brief. Hoe kan dat sturen, die brief naar koning? Lastig. Ik weet niet zo goed wat ik ervan moet denken. Want van het vorige kabinet had ik niet zo hoge pet op. Dus ja, dat is best lastig om alle dingen die er nu liggen, om dat goed te behandelen, zeg maar. Ja. Wat vond u daarvan? Dat zou ik ervan moeten vinden eigenlijk. Zoals het ieder jaar is. Niet bijzonder. Nee, niet. Nou, dan weet ik dat ik op Lingo TV dadelijk kom. Maar ja, zoals het ieder jaar is. Traditie. Ja. Voor mij mag het blijven. Wat is 80 euro? Mijn ziekenhuis helemaal moet pakken. Metro, bus. Kan niet. Ik heb 2 gasten, bijna 6 jaar. Naar mijn maag kan niet naar operatie. Voor 80 euro. Ik wil een ja. Wat ik moet doen, ik zoek een advocaat en niet goed helpen. Ik zoek een paar maaien en niet goed helpen. Nu hebben 2 vrouwen helpen. Jaren is de gemeente niet willen contacten, niet willen afspraken maken. Die dienen zeggen oké, ja, wat ik moet doen. Ik vandaag kom hier, ik heb een Bosnisch vriend. Zeggen kan mij helpen. Vandaag wachten mij ook een en proberen 10 keer niet binnen. Moet ik heel eerlijk zeggen, ik heb hem nog niet gezien. Oké, okay. Ja, dat kan. Dan heeft u er ook... Nee, dan heeft u er ook geen mening nog over, denk nee, ik. Nee, sorry. Prima. Dus ik ben benieuwd. Ik neem weer in november, als de verkiezingen zijn, neem ik zitting op het stembureau. Dus we gaan het zien. Ik ben wel benieuwd. Verder zeg ik er zelf niet zoveel over. Prinsjesdag? Nee, heb ik niet naar gekeken. Nee. Dus je hebt er geen mening over? Nee, ik heb geen mening over. Tenminste, ik kon niet. Ik had eigenlijk, bijna elk jaar kijk ik wel. Maar ik kon gewoon niet. Ik had een andere afspraak, dus ik heb niet gekeken. Ik heb alleen het nieuws gekeken. Ja, een beetje saai. Net als ik moet hier maar afwachten van of het allemaal wel klopt. Wat er gezegd werd. Dus dat de benzineprijzen niet omhoog gaan. En dat de treinkaartjes niet omhoog gaan. Dus dat is gewoon afwachten. 35 jaar mijn gezondheid kapot. Ik kom voor oorlog. Ik niet kom hier zoeken eten. Ik weg voor mijn land voor oorlog, zorgen voor mijn kinderen. En nu mijn kinderen groot hebben voor jouw leven, wat ik moet doen. Ik zoek en wat ik heb een recht, helemaal niks. Ja, wat ik moet doen. Ik heb er niet naar gekeken. En ik heb wel een mening, maar die zeg ik niet, want die is niet best. Want ik weet niet wat er allemaal zit daar. Het is toch schandalig van ze met ons slikken, of niet? Ja. Eigenlijk helemaal niks natuurlijk. Ja, ik weet niet wat ik wil zeggen, maar ik vond het in ieder geval niet echt belangrijk dat wij er wat aan hebben. Oké. Ja, ik ben gewoon niet tevreden met wat er zit. En er is er eentje die zegt de waarheid, maar ja, die zegt het verkeerd. Ja? Begrijp je wie ik bedoel, hè? Zeker.
Die zeggen het alleen verkeerd. En verder, ja, heb ik er geen mening over. Nee. Nee. Maar ze vertellen toch niet wat ik wil. Toch? Duidelijk, ja. Ik krijg toch niet te horen wat ik graag zou willen. I see Netherlands is a wonderful country at the world. At the world. Yeah. Netherlands. Nederland. Ja. Prachtig land. Beautiful country. Ja, yeah, it's an amazing country. Not a beautiful only. It's an amazing country. And mensen also. And mensen Netherlands is wonderful mensen. Ik heb helemaal even gestemd. Maar nu niet. Ik zou niet weten op wie. Op wie dan? Er zitten een paar idioten bij, zoals Wilders en die Baudet. Nou, daar moet ik er helemaal niks van hebben. Er staan racisten en fascisten. Nou, die moeten we hier niet hebben, toch? Ik heb de troonrede niet gezien. Omdat hij iets opleest van iemand waarvan ik blij ben dat hij eindelijk opgehoepeld is. Echt een mening? Nee, weet ik niet. Ik heb er geen verstand van. En ik zeg dan alleen maar domme dingen. Maar voor de rest zou ik het niet weten. Ik heb heel mijn leven Partij van de Arbeid gestemd. Maar de laatste twee verkiezingen niet meer. Nee, ik weet het echt niet meer. Nee. Als ik nog zou stemmen, dan zou het op hoe heet ze? Marijnissen zijn. Omdat ik vroeger gek was van haar vader. Heb je die gekend? Haar vader niet? Nee, u wel, hè? U wel, hè? Dat was een man die door zijn mond open te doen, hè? Ja. En daar hou ik van. En dat heb zij ook een beetje. Dus misschien, als ik zou stemmen, is het op haar. Maar voor de rest, nee.